Goedenavond allemaal. Dit is wel erg bijzonder, want normaal gesproken kan ik jullie natuurlijk alleen maar voorlezen in de klas tijdens het eten en drinken. Maar nu ik filmpjes maak, kan ik ook voor jullie voor het slapen gaan voorlezen. Dus ik zou zo zeggen, trek lekker je pyjama aan, ik heb hem ook al aan. Ga lekker klaar liggen in bed om te luisteren naar het verhaaltje, want ik heb Pinkeltje meegenomen. Waar waren we gebleven? Oh ja, bij dat wrak. Zullen we eens naar dat wrak toe varen? Hé, ja, zei Pinkelotje, ik heb nog nooit een gezonken schip van dichtbij gezien. Pinkeltje stuurde de autoraket naar rechts en voer op het wrak van het schip toe. Toen ze vlakbij kwamen, zagen ze dat het een stoomboot was geweest. Maar alles op het dek was kapot en de schoorsteenpijp was omgevallen. Pinkeltje voer eerst om het schip heen en toen over het dek. Net wilde Pinkeltje weer verder varen toen hij een groot luik open zag staan. En toen deed Pinkeltje iets heel doms. Hij stuurde de autoraket door het open luik naar beneden het schip binnen. Natuurlijk was het beneden in het schip pikdonker. Pinkeltje stak de twee autolampen aan en zag nu een kapotte trap en een lange gang. Pinkeltje voer langzaam door de gang, waar de meeste deuren open stonden. Binnen in de kamers was ook alles kapot en hier en daar stonden kleine visjes. Pinkeltje, zei Pinkelotje, zullen we weer teruggaan? Pinkeltje keerde om en voer door de gang terug. Bij de kapotte trap ging hij omhoog en toen... toen zag hij dat het ijzige luik waardoor ze naar binnen waren gekomen was dichtgevallen. Pinkeltje schrok en zei niks. Vlug keerde hij om en ging de gang weer in, om te zien of hij ergens anders een plekje kon vinden om uit het schip te komen. Maar hoe hij ook zocht, nergens was er een opening waar hij doorheen kon varen. Pinkelotje begon zachtjes te snikken. Terug in de gang zag Pinkeltje een paar kleine visjes zwemmen. Door zijn onderwatertoeter riep Pinkeltje, "Hallo visjes, weten jullie een opening waardoor ik naar buiten kan komen?" Door het luik bovenaan de trap, riepen de visjes. Dat luik is dichtgevallen, toeterde Pinkeltje terug. De visjes schrokken en toen zei een van hen, wij kunnen er wel uit, maar dat ding waar jij in zit is veel te groot. Toen zei een ander visje, weet je wat, ik zal meneer Zaagvis vragen om het luik open te proberen te zagen. Dat is een prachtig plan, toeterde Pinkeltje terug. Dadelijk zwom het visje weg, maar het duurde zeker wel een half uur voordat het weer terugkwam. En... Komt meneer Zaagvis? Vroeg Pinkeltje. Hij is al boven bij het luik geweest, zei het visje, maar hij kan het niet stuk krijgen omdat het van ijzer is. Oh, Pinkelotje, riep Pinkeltje, wat ben ik toch dom geweest. Ik had nooit zomaar in het schip moeten gaan kijken. Wat moeten we nou doen? En opeens werd het allemaal nog erger, want er kwam een grote, dikke, zwarte wolk in het water. En een bromstem zei, wat is dat voor een gek beest, zoiets heb ik nog nooit gezien. Nu zaten ze helemaal rondom in de zwarte wolk en konden niks meer zien. Pinkeltje brulde door de toeter, wie doet dit? Wie praat daar met die zware stem? Ha, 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 lachte de stem. Als je zo dom bent dat je dat niet kunt raden, dan zul je het gauw merken. Opeens pakte iets de autoraket beet en schudde hem heen en weer. Zo vreselijk dat Pinkeltje van haar stoel viel. Geschrokken keek Pinkeltje om zich heen, tot hij plotseling grote ronde dingen aan de autoraket zag vastplakken. Toen wist Pinkeltje wat het was en door de toeter riep hij, meneer Octopus, ik ben het, Pinkeltje, en ik zit hier in een duikboot. Wie is die meneer Octopus? Riep Pinkeltje rillend van angst. Een inktvis, zei Pinkeltje, stil maar. En weer riep hij, meneer Octopus, hebt u mij verstaan? Jazeker, zei de bromstem, maar ik moet even nadenken, waar heb ik die naam Pinkeltje eerder gehoord? Wacht eens, dat was een paar jaar geleden, iets met parels. Ja, nu weet ik het weer. Mijn vader heeft het mij verteld. Je was toen bijna gepakt door een parelvisser. De zwarte wolk begon nu weg te trekken en tot grote schrik van Pinkelotje zag ze een geweldig dik lijf met twee bolle zwarte ogen. Aan dat lijf zaten lange armen vol met zuignappen. De inktvis hield met zijn armen de autoraket stevig vast en de bolle ogen keken Pinkeltje en Pinkelotje strak aan. Opeens zei de inktvis... Je ziet er net zo uit als mijn vader vertelde. En je bent een aardig mannetje, zei mijn vader. Meneer Octopus, zei Pinkeltje, hoe bent u hier binnengekomen? Nu leek het wel of de inktvis lachte en hij zei, ik zag de zaagvis proberen het luik open te maken, maar dat kon hij niet. Toen dacht ik, er is zeker wat bijzonders daarbinnen. En met mijn armen kon ik het luik gemakkelijk open krijgen. Toen ik het licht van je autoraket zag, werd ik bang en spoot daarom inkt naar je toe. Toen konden jullie mij niet zien. En ik kon jullie onverwachts pakken. Meneer Octopus, zei Pinkeltje, ik vind het fijn dat u ons gevonden hebt, maar mogen we nu weer verder gaan? Van mij wel, zei de inktvis, een goede reis. Dag, riep Pinkeltje, en zo vlug hij kon, stuurde hij de autoraket door het luik weer naar buiten de zee in. Oh, Pinkeltje, zei Pinkeltje, wat ben ik opgelucht. Ik ook, zei Pinkeltje,
En toen gaf hij Pinkelotje een dikke zoen. Zo, en nu mag je papa en mama ook lekker een dikke zoen geven om lekker te gaan slapen. Kijk, je mag lekker onder de dekens gaan liggen zo. En vroeger, toen ik klein was, toen ging ik ook altijd nog een liedje zingen met papa en mama voor het slapen gaan. Dus dat wil ik nu eigenlijk ook graag doen. En wie weet kun jij hem dan de volgende keer ook gaan zingen met het slapen gaan. Dus ga lekker slapen of liggen, doe alvast je ogen dicht, dan zing ik voor jou het liedje. Ik ga slapen, ik ben moe. Sluit mijn beide oogjes toe. Heere, houd ook deze nacht over ons getrouwde wacht. Zorg voor de arme mensen, Heer, en herstel de zieken weer. Doe mij dankbaar en gezond, opstaan in de morgenstond. Amen, amen. Wel trust allemaal, slaap lekker, doeg!